video. Vandaag ga ik mijn fidget toys tonen, want fidget toys zijn super beroemd geworden op TikTok. En ik heb ook een fidget account met 4000 volgers. En de account noemt Noortje_5. Ik ga nu mijn fidget toys tonen. Oké. Eerst deze unicorn Simpledimple. Die voelt super goed aan. En heeft super mooie kleuren. Dan deze stressbal. Die voelt ook super goed aan. Dan deze stressbal. Die voelt ook super goed aan. En mijn lievelingskleur is roze. Daarom dat ik deze stressbal heb gekocht. Dan deze poppet. Een unicorn poppet. Het is een tie-dye poppet. Het voelt ook super goed aan. Echt super goed. Dan heb ik ook deze poppet. Die ook super goed voelt. En sorry voor die achtergrondgeluid, maar mijn mama zit te koken. Dus ja, daarom. Dan deze. En deze is Glow in the Dark. Ja, de camera is eventjes water. Oké. Deze is Glow in the Dark. Die voelt ook echt zo goed aan. En dan deze poppet. En dit was trouwens mijn eerste poppet. Die voelt ook super goed aan. Dan heb ik hier ook een klein doosje met allemaal fidget toys. Die openen. Oké, wat ik hier eerst heb is dit. Een Wacky Twack. Die voelt echt zo goed aan. Echt. En ook een mooie kleurtjes. Dan heb ik hier een biker chain, denk ik. Ja, dit is een biker chain. Ja, ik weet eigenlijk van dit echt niet precies wat je hiermee moet doen. Maar ik vind dit een beetje leuk. Want ik weet niet echt niet wat je hiermee moet doen. Dus ja, ik vind het wel een beetje leuk. Dan heb ik hier emojis. Ook, die zijn wel leuk. Je kan ze plakken aan de muur en ze zijn heel leuk. Super leuk. Je kan ze ook plakken aan de muur, ook aan het plafond. Dan deze beamspoor. Die voelt zo goed aan. Dan mijn marble mesh. Ik heb er 3. Ja, mijn mama zit te koken. Daarom dat het geluid is. Kijk, de marble meshes. Die voelen ook goed aan. En roze natuurlijk mijn lievelingskleur. Dan deze. Slierten, monkey noodles noemen ze dat. Ik weet niet. Slierten, monkey noodles zeggen. Dat voelt ook wel goed aan. Ja, je had ze in verschillende kleuren, maar ik had deze kleuren gekozen. Echt leuk. Dan deze fidget spinner. Ook leuk. Die heb ik gekregen van mijn vriendin. Dus ja. Dan dit. Ik weet niet wat het is, maar ik noem dit zo'n ding waar je dit moet doen. Ja, ja. Dan dit. Dit is ook natuurlijk een fidget toy. Die is super, oh, dat kan bij mij ook open. Dat is super populair, dit ook. En dan hebben we laatste dit. Zo van die volleybal. Oh, op de grond gevallen. Nee, wacht. Oké. Gaan we terug. Die volleybal, die vind ik niet zo goed. Want die voelt een beetje hard aan. Maar het steekt er wel goed hoor, kijk. Het steekt er wel goed. En dan heb ik hier nog fidget toys. Maar die ga ik niet tonen, want dat duurt wel lang. Ik heb hier ook wel een watermelon squishy. Die voelt echt zo goed aan. En ja. En octopus, die voelt zo leuk. Oh ja. Dit was de video. Doei doei. En abonneer zeker en like. Doei doei.